you can crush us, you can bruise us, but your life belongs to you. We zijn hier voor een actie aan BRC, omdat de directie van BRC drie mensen heeft buiten gegooid, waaronder twee delegees. Dat is totaal onaanvaardbaar. Die zijn ook zelfs niet om dwingende redenen ontslagen, maar die zijn gewoon uitbetaald en we kunnen dat absoluut niet toelaten. Omdat als deze lukt, dan gaat dat in andere bedrijven ook lukken. Dus vandaar dat de derde week op rij is dat hier actie is. En we hopen dat er snel iets verandert natuurlijk. Als iedereen houdt die zijn kop boven een maaiveld uitsteken. En het is een deel. Ja, natuurlijk is dat een principe kwestie. Wij willen eigenlijk van die hele bescherming door middel van geld af. Hè. Je moet gewoon als delegaat beschermd zijn. Hè. Want anders kunnen we toch niet meer opkomen voor anderen. Want het is absoluut niet democratisch in een fabriek. Dus verre van, hè. Het is zeer dik te veel. Dus. Nergens aan de telefoon. Hij wilde dat voortdraaien mij erop of niks. Hè. Niks. Ik gewoon een beetje aan zeg maar niks. Niks. Nada. Nada. Wij maken een reactie. Zou u een korte reactie willen geven? Geen reacties. En u bent de directeur van het bedrijf of? Oké. Oui, mais elle veut pas donner de réaction. Non, je sais pas, il veut pas dire. Ok. You can crush us, you can bruise us, but you